Goeiedag iedereen op een nieuwe reportage hier te Hulst busstation over het openbaar vervoer. Meer bepaald de voormalige lijn 19 Bredabus. Dus Bredabus was de verbinding van Hulst busstation tot Breda via het Nederlandse De Klinge, grensovergang. En dan de E34, dus snelle verbinding, slechts 39 kilometer van Hulst busstation tot de Noorderplaats in Antwerpen. Dus de doelgroep, ja, studenten, zowel voor Antwerpen als voor Breda, het woon-werkverkeer, heel belangrijk. En ook het dagtoerisme in beide richtingen. Dus wat is er gebeurd? Ja, de lijn is er momenteel niet meer, lijn 19, maar in de periode dus dat die lijn 19 er nog moest zijn, werd deze plots onderbroken. Dus zo hier dan de aankomst te Antwerpen Noorderplaats. Dus ook de mogelijkheid om je snel te verplaatsen via de lijnbussen of eventueel een deelfiets. Kan men snel naar het Centraal Station. Ook nog even de kaart hier bij de hand. Dus wat is er toen gebeurd? Dus op een nieuwe dag hier wat foto's over. Dus mensen dus niet naar lijn 19 gaan met bestemming Antwerpen en Breda. Maar plots komt de chauffeur met een document. Ik ga zo dadelijk hier dus de videobeelden tonen. Laat het even afspelen met de mededeling: ik stop niet meer in Antwerpen. We gaan niet naar Antwerpen, alleen naar Breda. Excuseer meneer, stopt die bus nog in Antwerpen? Nee, niet. En vroeger toch wel? Ja, normaal wel, maar Oei, ja. de Belgische overheid ligt een beetje dwars. Wat er aan de hand was, de maanden gaan voorbij. Plotseling ziet men hier in de krant geen busverbinding meer met lijn 19 tussen Breda via Antwerpen naar Hulst. Chauffeur moest zelf boete van €990 pinnen, dus er was een boete. De provincie kon op dat moment een tijdelijk bus inzetten, dus dat de mensen van Hulst naar de Belgische grens zouden kunnen reizen, maar ze hebben dat niet gedaan.